In het hartje van Leuven kan je al een tijdje golf spelen, maar vanaf nu kan je je ook wagen aan de City Beer Golf. De bedoeling is om al golfend niet alleen de mooiste plekjes van de stad te ontdekken, maar ook de typische Leuvense bieren. Net als bij City Golf speel je gewoon midden in de stad. Op het Ladeuzeplein, in het Stadspark, aan de Vaartkom en in de tuin van het Martinsklooster Hotel. Tussen de verschillende holes kan je dan in nabijgelegen cafés 3 bieren uit Leuven proeven. Al moet je natuurlijk wel oppassen dat het bier je niet te veel naar het hoofd stijgt als je nog moet golven. De meeste mensen die City Golf komen spelen, die komen eigenlijk om fun te maken, om een heel leuke dag te hebben. Ja, en allez, ik denk als je dat gaat bundelen met het proeven van bier, ik denk dat je het beste hebt van twee werelden. Dus ja, dat mensen misschien nu op de laatste hole een beetje minder goed op dat balletje slagen, dat zou kunnen, ja, maar ik denk dat het de twee heel mooi samengaan, absoluut. City Beer Golf is een tijdelijk initiatief waar je alleen dit jaar kan aan deelnemen. Het parcours met 4 holes en 3 streekbieren kost €25 per persoon.